Populariteit werken en leren opleidingen flink gestegen. Het is vrijdag 7 februari. Dit is Zeeland Nu. Studenten gaan liever werken dan naar school. Beeldbellen, mogelijk oplossing huisartsentekort. En ondanks doelpuntenregen, geen koploper. Goedenavond. Meer werken en minder naar school. MBO-leerlingen kiezen bij Scalda vaker voor een BBL-opleiding. Ze gaan een dag naar school en werken 4 dagen. Juist in de sectoren waar een groot tekort is aan personeel is deze opleidingsvariant in trek. Omdat er veel vacatures zijn, is er ruimte om de studenten in dienst te nemen. Kim en Annemijn volgen allebei de combi-opleiding Verzorgende IG en Maatschappelijke Zorg. Ze schakelden over naar een beroepsbegeleidende leerweg, oftewel BBL-opleiding. Ze werken nu meer dan dat ze in de klas zitten. Ik wou gewoon meer met mensen, gewoon langer ook werken natuurlijk. En gewoon meer voor de mensen kunnen zijn. En het zitten van de schoolbanken was ik eigenlijk al snel beu. Zowel de technische als zorgopleiding in BBL-vorm is in trek. Juist in deze sectoren is het personeelstekort een groot probleem. Volgens de directeur van de zorg- en welzijnopleidingen van Scalda is het dan ook een logisch gevolg dat studenten eerder voor een BBL-opleiding kiezen. Ja, je ziet dat zorgorganisaties heel graag studenten aan zich willen binden en op die manier contracten geven. Want als je BBL bent, dan ben je dus werknemer van de organisatie waar je werkt. En dan ben je dus in dienst. En heel veel studenten krijgen het aanbod om bij een organisatie in dienst te komen. Zodat ze in ieder geval studenten hebben en daarna werknemers. Het aantal zorgstudenten bij Scalda is sowieso toegenomen. In 2015 waren er nog zo'n 2600 leerlingen. In 2019 melden meer dan 3000 zorgstudenten zich voor een opleiding aan. Maar het grootste verschil is te zien in de verdeling van het studentenaantal bij de beroepsopleidende leerweg, de BOL-opleiding, en de beroepsbegeleidende leerweg, de BBL-opleiding. In 2015 volgen 518 studenten een BBL-opleiding Zorg en Welzijn. In 2019 zijn dit er al meer dan 1100. Terwijl het aantal studenten dat een BOL-opleiding volgt, licht afneemt. Bij een BOL-opleiding gaan jongeren 4 dagen naar school en lopen 1 dag stage. Bij een BBL-opleiding is dat juist andersom. Ze werken dan 4 dagen en gaan 1 dag naar school. Deze vorm van onderwijs is dus in trek. Dat je meer in de praktijk bezig bent en dat je verschillende situaties eigenlijk mee kan maken die je eigenlijk op school niet meemaakt. Dan zit je in de banken natuurlijk. En als stagiair loop je natuurlijk maar 1 of 2 keer per week mee. En als leerling, weekenden, avonden, gewoon dagdiensten. Ja, dan ervaar je meer het werk, zeg maar, waar we mee bezig zijn. Toch blijft de vraag of het verstandig is om studenten bijna fulltime mee te laten draaien in de zorg. Praktijkbegeleiders zijn in ieder geval positief omdat er zo extra handjes zijn. En de school zorgt ervoor dat de jongeren goede begeleiding en opleiding krijgen. Wij zijn verantwoordelijk voor de opleiding en de kwaliteit en inhoud van de opleiding. En daar staan we garant voor. Ook de studenten vinden het belangrijk om 1 keer per week terug te gaan naar school. Dat je met medeleerlingen situaties kan bespreken. En zo hulp aan elkaar kan bieden. Dat is ook fijn, vind ik zelf. De meiden zijn het erover eens dat ze later echt in de zorg gaan werken, want het werk bevalt goed. Je weet nooit hoe je dag loopt. Dat vind ik ook wel, trekt me meer aan. Elke dag is anders. Ja. Het wordt steeds moeilijker om in Zeeland aan een huisarts te komen. Vooral voor mensen die zich nieuw in een gemeente vestigen. Dat zegt de Zeeuwse Huisartsencorporatie. In Middelburg is al sprake van een patiëntenstop. En in Goes en Vlissingen wordt de situatie steeds nijpender. Met zorgverzekeraars wordt naar oplossingen gekeken. Bijvoorbeeld digitaal contact met de huisarts. Zoals beeldbellen. Zodat patiënten niet meer altijd naar de praktijk hoeven komen. Dat zou kunnen, inderdaad. Ja, dat is de huisartsenzorg van de toekomst. Dat wil niet zeggen dat het hier in Zeeland over 2 jaar zo aan de orde is. Daar zijn allerlei ontwikkelingen die spelen. De provincie, gemeente Vlissingen en het waterschap gaan dinsdag naar Den Haag om met staatssecretaris Visser van Defensie te praten over de marinierskazerne. Deputeerde Dick van der Velde wil dat de staatssecretaris meer openheid van zaken geeft. Wij zullen vasthouden aan onze vraag om alles open en eerlijk op tafel te leggen. Dus we gaan ook hopen dat dat gebeurt, zodat we in de toekomst niet meer in hoeven te gaan op zogezegd betrouwbare bronnen, maar dat wij eerder van alles op de hoogte zijn dan de anderen.
tweede overleg met de staatssecretaris in korte tijd. Vorige week kwam Visser naar Middelburg om tekst en uitleg te geven over het mogelijk afblazen van de verhuizing. En dat gesprek verliep koel. Visser gaf toen voor het eerst toe dat er naar alternatieve locaties voor de kazerne is gekeken. De rechtszaak die de PVV in Tolen heeft aangespannen tegen de gemeente gaat toch door. De zaak draait om geheime stukken over zwembad De Spetter, dat voor €1,5 miljoen is gerenoveerd, maar meerdere keren dicht moest vanwege troebel water. De eerste geheime stukken over de renovatie zijn vorige maand al openbaar gemaakt, maar de PVV vreest dat het bij die documenten blijft. Op basis van communicatie met de gemeente heeft de partij twijfels gekregen of de andere stukken nog wel openbaar worden gemaakt. Ieder plek voor onze paard. In het kerkje van Ellisdiek werd vanmiddag het Zeeuwse volkslied gezongen. Dit ter ere van het 100-jarig bestaan van het lied. Volgens de initiatiefnemer van deze middag geeft het lied ook een stukje saamhorigheid. Het Zeeuwse volkslied verbindt de Zeeuwen omdat het voort is gekomen uit een stukje geschiedenis dat we met elkaar delen. Als ik het hoor, dan kan ik wel mee. Maar verder weet ik echt niet. Maar gelukkig voor deze vrouw werd de tekst uitgedeeld en het geheugen opgefrist. Een dam tussen Vlissingen en Breskens. Politicus Johan Hessing oppert het en hij meent het nog ook. Kostte €9 miljard. En dit najaar is er een congres over zeespiegelstijging en daar wordt het plan besproken. Ik ben Johan Hessing. Ik wil dat er een vaste oeververbinding komt tussen Vlissingen en Breskens. Bloedserieus is het raadslid uit Terneuzen. De veerdienst tussen Vlissingen en Breskens moet op termijn weg. Of Maxima ligt eruit, of Willem-Alexander ligt eruit, of ze liggen beide in de reparatie. Als jij woont in Breskens en je werkt in Vlissingen en je komt om 5 uur en er is geen boot, dan baal je daar wel van. Ja, maar dan zou ik zeggen, schaf een andere boot aan. Ja, dat zou ook kunnen. Maar Hessing denkt liever groot. Dit moet voor de boten in de plaats komen. Een dam tussen Vlissingen en Breskens met sluizen erin voor de containerschepen. De dam zou niet alleen goed zijn voor het ongehinderd doorstromen van verkeer, maar ook dienen als een kering. We moeten rekening houden met de stijging van de zeespiegel. En als we daar niets aan doen, dan blijft Zeeland stroomt onder het water. En dan komen we weer terug in de tijd van 1953. En dat willen we niet, want we willen droge voeten houden. Dat ik niet alleen, maar iedereen in Zeeland. Kosten €9 miljard. Maar er is een verdienmodel. Er moet een eiland komen voor de ingang bij de Westerschelde, tussen Vlissingen en Breskens. En dat eiland dat gaat gebruikt worden voor een overslag van de zeeschepen. Dus je hoeft niet met een volle zeeschip meer naar Antwerpen te varen. Dus alleen je gaat daar overladen wat er daadwerkelijk naar Antwerpen toe moet. En plus het feit dat er een heel nieuw industriegebied kan komen voor de uitbreiding van Dow Chemical bijvoorbeeld. Joekels als deze zouden door de sluizen kunnen. Maar zou Antwerpen daar tevreden mee zijn? Van die containerschepen zijn er soms vaak dat er maar 100 containers voor Antwerpen zijn. En de rest is voor Rotterdam. Dus als je een overslag hebt, dan hoeft dat zeeschip, dat hoeft niet eens door die sluis heen. Want het gaat in feite om de kleinere schepen die door die sluizen heen moeten. Dus het laden en het lossen en de wachttijd, dat op zichzelf vallen wel mee. Hessing is op missie. De dam moet er komen. Dit najaar is een congres over zeespiegelstijging en daar wordt het plan besproken. Korfbalclub Zwift uit Middelburg is bezig landelijk naam te maken als doelpuntenmachine. In de eerste 8 wedstrijden van het zaalseizoen scoorde de club al 260 keer. En daarmee zijn ze de meest scorende club van Nederland. Maar toch staan ze slechts op de 3e plaats in de overgangsklasse. Een ploeg die meer dan 30 goals maakt in een wedstrijd komt in het korfbal niet al te vaak voor. En meer dan 40 treffers in 1 duel is een unicum. Maar Zwift maakt het dit zaalseizoen de gewoonste zaak van de wereld. In de 8 wedstrijden die tot nu toe zijn gespeeld scoorde Zwift slechts 2 keer onder de 30. En de magische grens van 40 werd 2 keer gepasseerd. Er moet een geheim zijn. We spelen heel direct, dus we nemen alle schoten die je kan nemen wij. En we hebben wel een redelijk rendement, dus vandaar. Het heeft in ieder geval wel met spelvisie te maken inderdaad. Met wat willen we en hoe willen we in ieder geval zorgen dat we zo snel mogelijk tot een doelpunt komen.
In de wedstrijd ziet dat er zo uit. Swift verovert de bal via Linda Burger. Die speelt in 1 keer door naar Dylan Gillissen, door naar Gijs Gillissen en hangen. En dit is natuurlijk amper te verdedigen. Je zou zeggen dat zo'n doelpuntenmachine fluitend naar een kampioenschap zou gaan en zo naar een plaats in de hoofdklasse. Maar niets is voorlopig minder waar. Swift staat slechts 3e in de overgangsklasse. Hoe is het mogelijk met 260 gescoorde doelpunten in 8 wedstrijden en dus een gemiddelde van 32,5 goal per duel? Ja, dat weten wij ook niet. Nee, we hebben twee keer een heel duur puntverlies geleden. Uit bij Trigon en uit bij KVS. Ja, toen scoorden we ook niet goed. En dan zie je gelijk dat we verdedigend nog wat zwakker zijn. Zwakker dan aanvallend in ieder geval. Dus ja, dan ga je wel eens de Bietenbrug op. Het is niet zo dat we dan niet thuisgeven, alleen worden er dan wel andere dingen gevraagd van ons. Dat kunnen we ook, alleen vraagt dat wel een andere focus. En dat hebben we een paar keer niet goed gedaan, zoals dat soms gebeurt in sport. En ik ben ervan overtuigd dat we dat wel kunnen, dat we dat ook gaan laten zien in de rest van de competitie. Alleen daardoor hebben we wel inderdaad een paar wedstrijden verloren. Het gaat om die punten die je moet halen en dat zie je nu. Met doelpunten kom je er niet natuurlijk. Dus je moet die belangrijke wedstrijd gaan winnen. En dan is volgende week GKV. Die hebben nu gelijk gespeeld en wij zitten er eigenlijk al heel goed in. Dus dat wordt een hele leuke pot en daar gaan we goed naartoe, denk ik. Swift wil kampioen worden en alleen als dat lukt promoveert de club naar de hoofdklasse en wordt het samen met Top Arnhemuiden de beste club van Zeeland. Maar veel steekjes mag Swift niet meer laten vallen. De wedstrijd van morgen tegen GKV is cruciaal, maar ook KVS moet dus nog ingehaald worden. Veel doelpunten maken helpt daarbij, maar het is geen doel op zich. Op het moment dat we met 10-9 een wedstrijd winnen, dan heb ik dat veel liever dan dat we met 45-44 een wedstrijd verliezen. Uiteindelijk gaat het erom dat we wel wedstrijden winnen. En nu maar zorgen dat een seizoen waarin je er misschien wel meer dan 400 gaat maken, niet eindigt zonder promotie. Ja, dat zou wat zijn. Ja. Dat moeten we niet willen. Nee, we moeten echt focussen op die belangrijke wedstrijden tegen KVS en GKV. Dus bovenaan die ranglijst van Nederland wat veel scoren betreft blijven is geen doel? Geen doel op zich, nee, absoluut niet. Maar wel leuk? Absoluut, hartstikke leuk, ja. GKV Swift begint morgenavond om 7:30 in Gorinchem. Veel scoren is dus leuk, maar winnen veel belangrijker. Het was even wennen vanmorgen, er moest namelijk weer worden gekrapt. Maar de zon maakte alles goed, want die scheen uitbundig. En met een zwakke wind en 9 graden was het goed uit te houden buiten. Van het weekend ziet het er heel anders uit. Met op zondag een zuidwestenstorm, windkracht 9. En voor degenen die zo dapper zijn om mee te doen aan het NK tegenwindfietsen op de Oosterscheldekering. De organisatie heeft de wedstrijd met 2 uur vervroegd naar 10 uur 's morgens. Omdat het allemaal toch wat heftiger wordt dan in eerste instantie werd verwacht. En ook aanstaande zondag zenden we in het kader van Zeedok weer een documentaire uit de oude doos. En dit keer Elfsteden 2 dromen uit 2016. Een portret over de schaatsbroers Niels en Erwin Messu, die ondanks alles blijven dromen over de Elfstedentocht. Ja, voor een marathonschaatser is de Elfstedentocht gewoon de allerbelangrijkste wedstrijd die er is. In de Olympische Spelen is dat voor elke andere sporter, maar dat is 1 keer in de 4 jaar. Aan een Nederlander valt het uit te leggen, maar een buitenlander die zullen het nooit begrijpen waarschijnlijk. Ja, mooie reden dus om niet naar buiten te gaan met die harde wind zondag. De documentaire is overigens 's middags om 12 uur en 4 uur te zien. En 's avonds nog 2 keer om 8:30 en 10 uur. En tot zover. Bedankt voor het kijken. Nog een fijne avond.